Even in, Albert, want het staat rijen dik op met persfotografen hier aan hindernis 5 bij Van Mossel. 2 paarden onder spanning, onder druk om te presteren. Ze gaan de waterbak in, ruime galoppade, ze weten wat ze doen. Attente oortjes gespitst, they are going forward. Full speed, Martin Hulle is the driver. And he has 2 magnificent horses. What a pair is that. Look to that, the time is ticking away, seconds. Nederlands publiek in Beekbergen, als hij eruit gaat, dan wil ik een staande ovatie. Komt hier nog de F-poort, very speedy Gonzalez. Come on, mensen. Wow, dit is Martin Hulle. Ja, fantastisch. 38,90. And the best time here in obstacle 5. Bravo, bravissimo. Jongen, jongen, jongen.